Nu pas digitaal? Ja, want een eerdere poging in 2008 mislukte. We hebben in de tijd 4 gedigitaliseerd. Die waren via een speciale app beschikbaar. Dat waren ook nog kooproutes toen. Maar dat sloeg helemaal niet aan. Ik denk dat er misschien in totaal 20 van verkocht zijn of zo. Dus we waren er in Drenthe gewoon nog niet klaar voor. En nu dus wel. En de eerste van de 16 van de 63 knapzakroutes zijn inmiddels gedigitaliseerd. Je kunt hem op 4 verschillende manieren lopen. Met verbinding, zonder verbinding. Je kunt zelfs gewoon ouderwets printen. Dus eigenlijk bedienen we iedere wandelaar op deze manier. De eerste knapzakroutes ontstonden in 1983 rondom Rolde. De eerste routes waren gestenseld. Toen de brede overleggroep Kleine Dorpen het initiatief omarmde, kwamen de gidsjes. Eerst in zwart-wit en later door het Drentse landschap ook aanhaakte in kleur. Maar hoe werkt nou die digitale online versie op je computer, tablet of mobiel? Op de plek waar je bent staan cijfertjes, je klikt erop en dan krijg je eigenlijk alle informatie die ook in de boekjes staan. Dus die mooie verhalen zitten daaronder verstopt? Ja. Want die willen we natuurlijk wel heel graag bewaren, want dat is ook waar het eigenlijk ons om gaat. De verhalen, belangrijk, ja. En de mooie natuurgebieden. En niet te vergeten de gebouwen, hè, die je ziet, de oude boerderijen. Ja, allemaal cultuurhistorisch, dat maakt het mooi. Hier heeft vroeger de familie Takker gewoond. Takker die was een groot grondbezitter en die had heel veel koeien. In de jaren 1800 is er een virus geweest, een miltvuur. En de hele veestapel is daaraan doodgegaan. Toen werden die kadavers begraven op de Takkenberg, of op de Takkenberg in de Takkenhoogte. En daar mocht later niemand meer bij komen, er mocht niet gegraven worden. Dus hebben ze daar een bos van gemaakt. Nou, en er is nu al veel meer bos voor weggehaald, maar de bosjes die hier zijn, die hebben daar nog mee te maken. De Takkenhoogte dus, een van de honderden verstopte verhalen in de knapzakroutes. Maar als je even een stukje wilt wandelen, ja, dan wandel je en dan is het om het wandelen. Maar dit is veel meer.